zakdoekjes. Extra Ja, lekker maar goed. zakdoekjes al niet Extra goed. lekker goed. Ja, flink. Hier is de koelder weer. En dan gaan uit mij moeten we een stukje doen. Wat? Wat is jij? Ja, ik weet niet. Ja. Misschien. Jullie gaan van mij iets wat ik een JK outfit hier. Ja, ik denk Voor mij is het een beetje razig. Oh, vruchten of lekker. Ik weet wat het is. Maar we niet. Nee, Nee, je mag het zeggen. Wat denk je? Ja. Ook pak je nog wel goed. Ja, ik zie hem in woord. Ja, ik heb het gedankt. Ja. Maar zwaar, joh. Goedemiddag. Maar dat is altijd zo zwaar. Hoe kan jij zeggen, lekker van Marietje? Hoe is het Simon? Wat? Simon nou. Simon is de derde. Ja. Dat slecht hoor, even. Prachtig. Ik ben ook op een bal. Lekker slecht, opa. Jij gaat Maar lekker dat- chocolade. Ja, dat komt van Nou, mij. hoef je niet te wachten. Van ma Ik is heb van- daar een lekker hartstikke zin. Ja, hoe en nu is er ook wel wat van. Weet je? Ach, ik vind het ook wel. Ja. Ja. Nee, dat steeds ook van dat vandaan. Wat is het? Komt zomaar nooit af van. Allemaal hier. Kan ik wachten tot later? Moet ik dat doen? Maar wanneer is dat? Jan Pierewiet, Jan Pierewiet, Jan Pierewiet, stand stil. Goedemorgen, mijn vrouw. Goedemorgen, mijn man. Is het Ik drinken? lief voor jou. Daar is koffie in die kan.